Je krijgt dus wel dickpics, maar geen haat. Ik krijg echt kapot veel dickpics. En video's, veel video's. Dick video's? Ja. Oké. Ja, echt dagelijks. Ja? En ik kreeg er echt eergisteren eentje. En dat waren dus 5 video's die ik niet opende. Eentje, toen dacht ik, nou, ik weet wel wat de rest is. Want het is via Instagram natuurlijk. Ja, Instagram. En dan daarna meteen sorry. Oké. Ja, dus dat je dan denkt, nou, oké. Pak hem dan met trots, weet je wel. Maar wat voor video's zijn dat dan? Gewoon dat mensen iemand zijn lul aftrekken. Echt bezig zijn. En ik heb veel mensen die hun geld aanbieden. Nou, veel. Ik heb er op dit moment 3 of 4. En die willen allemaal spullen opsturen en geld en zo. Okay. En ik heb 1 keer gezegd... Maar in ruil voor wat? What the fuck? Nee. Wat heb je 1 keer gezegd? Oké, de eerste keer... Om hoeveel gaat het? Je hebt het 1 keer gevraagd, denk ik. Nee, de eerste keer dat dit gebeurde... Heb je geld aangenomen? Nou, ja. Ja? Ja. De eerste keer dat iemand zoiets deed, vond ik dat heel interessant. Er was een man en die zei, ik wil jou gewoon heel graag iets geven, want ik bewonder jou zo. En toen dacht ik echt, oké, de Nintendo Switch was net uit. Ik dacht... Misschien, hij zei, ik wil iets groots geven en je blij maken. Dus ik had het ook met mijn vriend erover. Ik zei, ik weet niet wat voor bullshit het is, maar ik ben wel heel nieuwsgierig. Ja. En ik dacht, ja, ik wil niet dat deze gast dan mijn adres heeft. Maar hij bleef maar zeggen dat ik hem er zo blij mee zou maken. En ik wist ook helemaal nog niet echt dat dat een soort fetish was toen. Dus uit nieuwsgierigheid heb ik toen mijn PayPal-account gegeven. En daar stortte hij de hele tijd €30 op. Oké. Ja, en het zou kunnen zijn dat ik daar thuisbezorgd van heb besteld. Ja, maar gewoon meerdere keren €30. Ja, maar dat is een soort ook... sugar daddy had je eigenlijk. Ja, maar dat is echt... Ja, lekker. Weet je...